Wie zit er in de lobby? Ik zit in de lobby. Jij zit in de lobby. Wat wil jij doen? We kunnen racen. Kunnen we ook Chinezen? Weet je wat ik kies? Nee, het is toch hopelijk niet op de fiets. Waarom rijmt dat niet? Dat is toch erger dan Zwarte Piet, die verboden is. Gaan wij hierop wachten of gaan wij nu weer weg? Wij gaan weer weg, want anders moeten we lang wachten. Ik zal je weer in feiten, zodat wij samen kunnen rijden. Dat zou mij echt verblijden. Ik doe wel een random playlist, dan joinen wij gewoon iets. Iets rijdt ook op de fiets, maar dat heeft helemaal niets te maken met de game. We moeten nu weer wachten en ze hebben een Fyron, maar die hebben wij nu ook. Dus wat praat ik nou zo dom? Weet je wat ik ga doen? Ik invite jou weer voor de game. En join nu meteen. En dan ga ik geen playlist joinen, want dat is heel lame. Ik maak er zelf wel eentje aan, en wat zie ik hier? Ik wist niet dat dit erin zat. Drink jij liters bier? Met plezier. Wist jij dat ze dit weer hard hadden? Are you fucking kidding me? Nee, dat wist ik niet, nee. Maar dit is wel leuk dat Derby er weer bij zit. Lekers. Want daar kozen wij Grid 2 weer voor. Maar wist jij dit, Timo? Wist jij dit, Timo? Wist jij dat zij de derby weer hadden gevloegd? Maar dit ziet er wel beter uit, Timo. Dit ziet er cooler uit, Timo. Want ik vind de graphics van deze game net even wat leuker. Timo. Ik heb nou echt wel meer het idee dat ik echt een Amerikaanse sipkist rijd. Ik heb het gevoel alsof ik in een badkuip rijd. Wilt u er ook wat mayo bij? Nee, doe maar een beetje klein. Want dat maakt me heel blij. Klein. Maakt dat jou heel blij? Klein. Wat betekent dat nou weer? Doet het heel erg zeer als ik tegen jou aanrij. Waarom zouden ze dit hebben toegevoegd? Volgens mij omdat iedereen dit alleen nog maar speelde. Want dit is gewoon weer dezelfde baan die ze erbij hebben gedaan. Het is een race, het is daglicht. Ik zie de wolken, hou je mond dicht. Wij gaan racen met de leukste auto's van het land. Wij gaan racen, Timo staat vast aan de kant. Wij gaan racen en Timo die start achteraan. Wij gaan racen, ik stop een banaan in je uitlaat. Dit is Grid Autosport, de musical. Het is geen FIFA 15, dus het is geen goal. Daar staan de auto's, ze zijn hier met z'n drie. Jeun. Gelukkig kan ik tellen, want ik telde er maar twee. We beginnen met de race en Sander die start helemaal achteraan. En wat rijpt er op start? Maar dit liedje die hoeft niet te rijmen. Timo, je moet niet zo bij die Belg slijmen. Wij gaan rijden in Grid Autosport. En als je dat niet leuk vindt, dan rot je maar op. Ik sta eerste, het doel van dit spel is beuken voordat je te laat bent en dat lukt me wel. Ik ga racen in Grid Autosport. En als je dat niet leuk vindt, rot je dan maar op. Oké, doei. En wij gaan nu slapen. Maar eerst word ik eerste.
Ik zit hier in mijn autootje, die is dood. Ik zit hier in mijn autootje, die is dood. Ik zit hier in mijn auto. Ik zit hier in mijn auto. Ik zit hier in mijn autootje, die is dood. La. La sozano para pina pura pura pessimo. Timo, zullen wij samen gaan winnen? Jawel. Timo, wat is het plan? Wij samen tegen die Duitsers. Wij gaan dat doen. Wij gaan dat doen. Wij gaan dat doen, wij gaan dat doen, wij gaan dat doen. Laten we beginnen met de race. Laten we beginnen met de race. Timo, we moeten hier wat afsnijden. Dan kunnen we ze beuken, maar dat lukt nu net niet. Het is een echt gevecht. Het is een echt gevecht. De Duitsers komen eraan. De Duitsers komen eraan. En daar rijden we samen. What? Daar ging het bijna fout. En toen reed ik helemaal kut. Ik ben ook veel te... Wat? Ik moet mededelen dat ons plan gefaald is. Wij hebben gefaald. Maar daarentegen hebben ze niet gewonnen. Hè? Oh, en dan al die straten in Amsterdam. Blitzpalen omrijden, die shit. Ja, en Nederlandse politieauto die achter je aankomt. Die golf is. En dan met de graphics van tegen... Wauw, ik heb weer afgesneden of zo, zegt hij. Want ik telt er weer niet mee. Ja, oké. Okay. Oh my god.